Natuurlijk, maar Verik weet dat er nu zeker mogelijkheden waren. Sietse Bokma, kan hij nog mee die finale in? Dit lijkt inderdaad een stuk beter te gaan voor Sietse Bokma. Een heel stuk beter, ja, mooi gedaan. Voorbij de 19 meter. Voor Sietse Bokma. Volgens mij een voordeel, want anders had ze hem teruggetrokken. Maar uiteindelijk redt ze het net niet. Jammer voor Melanie Heins. Die kijkt weer naar de Brandsma. Die zit er weer heel lekker en heel goed in. En gaat weer een stukje verder. Ja, mooi gedaan. Want nu komt er wel wat bij in zijn klassement. Want dit is zeker verder dan 20 meter. En bij de senioren topklasse kijken we naar Orne Galema. Begon zo net rustig met 18,27. Want de stok stond eigenlijk gewoon veel te dichtbij. En nu komt hij bovenin die stok. En kijk eens aan, dit is weer een sprong voor Orne Galema. Die inderdaad daar voorbij de 20 meter gaat. Maar lijkt niet helemaal goed neer te komen. Qua enkel. En hopelijk valt het mee. Want dit is wel verder voor Orne Galema. En zeiden ze net al, we hebben al te veel blessures en we gunnen natuurlijk niemand. Ja. En daar komt Marit van der Wal voor haar derde sprong daar bij de vrouwen. Voor haar derde sprong bij de vrouwen. En gaat dan wat uit de richting. Dat is dan jammer. Maar in ieder geval wel weer verder dan de 15 meter 14. Dat wel. En 14,65 met 17 meter 57. Ja, en als het dan goed gaat, ja, dan komt hij ook. Dan is hij ver. En wat dat betreft ja, kunnen we er eigenlijk geen pijl op trekken bij. Maar een hele mooie sprong en bijna voorbij dus die 15 meter. En Hessel Haanstra, gaat hij hier Wiet zijn auto nog even aan het werk zetten? Ik denk van net niet. Komt er wel dichtbij in de buurt, maar dit is denk ik... Nou, we weten dat Bart dat kan. En Bente Vlas, waar gaat zij heen? Ze komt heel erg hoog. En dan die uitsprong. Ja, ze ziet daar het lijntje liggen. En ze denkt van, hé, daar moet ik naartoe. 14 meter 93 voor Bente Vlas. Mag ik een applaus? Een nieuw persoonlijk record voor Bente Vlas. En het schansrecord verbeterd met 47 centimeter. Want dat stond op naam van Marit Dijkstra.